Goedemiddag. Goeiedag. Hoi. Wij zijn van het programma Heer en we vragen u zo, wat hing het er bij jou boven de bank? Boven de bank, daar hing het een hele mooie schilderij. Aha, mogen we die even zien? Ja, wees maar even zien. Hartstikke idee. Nou, vertel. Ja, vertel je. Wat moet ik het vertellen? Ja, dat is een puzzel. Ja, dit is een puzzel, ja. Een legpuzzel. Oh, wat magisch. Ja, ik ga hem net maken. Ik ga Nee? alleen naar een jongen. Nee, die heb ik het. Die vrouw gaat hem maken. Vrouw aan het maken? Ja, Nou, smakelijk. Ja, dank u. Je bent een puzzelfanaat. Ja, klopt. Oké. Ja, mijn vrouw had een heel goed gevoel om wat puzzels, vooral maar loften en dergelijke. Oh ja. Met bij ze al lang de voest op een tafel heen heeft. Ja? Dan heeft mijn vrouw die draait die puzzel gewoon om en die had geen voorbeelden nodig aan neer. Nee? Nee, echt niet. Dan giet jou boven de pet? Dat gaat mij boven de pet, ja. Ik ga met bezig met andere hobby's. Ja? Ja, weer. Wat dan? Nou, voornamelijk maar modelbouw. Het is van hout. Ik hou het in de plastic modelbouw zitten. Ik denk, laat mij nog eens een keer iets van hout maken. Ja? En dat doe ik net weer. Nee? Nee, want dat is het stootfeest te volgen. Oh. He, met veel in en scheren in en weet ik wat nog meer. En dan maakt mijn vrouw mijn stofzooi. Ja. En kan mijn vrouw net met een legpuzzel ondergaan. Juist. Dus, Van de echt belangrijke taken. zo, als ben ik aan. Dus, maar je bent gek op hobby's, heb ik wel in de gaten. Je bent gek op hobby's, ja. Ja. Wij zijn wel meest niet, ik graag thuis ben, ja. Wij zijn net van meest niet altijd overal heen maar. Oh nee. Wij moeten graag thuis zijn en ja, wij van meisjes heel goed thuis. De vrouwen, een puzzel, jou een modelbouw. Nou, zo'n speeltje eerst. Ja. Ja. En je zit wat te game, zag ik. Ik ben wat aan game, ja, en dat is meestal samen ieder stiet en ja, de ene zit op een tafeltje en ik moet dan graag even wat filmpjes zien of even gamen. Ja. Nou, dan van meisjes hoor je. Maar dat zou je, want hoe oud ben je jou? Ik ben 58. Maar de hele net volle wees van de 58 ben toch aan het gamen, echt wel. Maar Ja, jongen, ja. De boetekant zult er ook als je dan naar binnen komt. Oh, ja, hè? Wie? je knallen gaat aangeven wat mensen Ik nou film me naar Sander Echt, zie je niet. zie je niet. Ja, wie? Maar je ook gedragen je regelmatig als een lieds band. Arnaap.